I'm not perfect. I don't know anything in Dutch Ik weet apart niet from veel good in morgen Nederlands, and behalve who had it. goedemorgen. En hoe gaat het? Slaap lekker, that's all. En slaap lekker. I would like to give my testimony Ik zou mijn getuigenis willen geven for what God has done for me. van wat God voor mij heeft gedaan. Yeah, and use me to serve His kingdom. Ja, hij gebruikt mij om voor zijn koninkrijk. En I will wil ik start by graag over vertellen. introducing myself. Ik zal beginnen mezelf te introduceren. I'm Benjamin Katende. Dat is een naam. Yeah, and at a certain church, I was given a name called Daniel. Bij een ergens in een kerk kreeg hij de naam Daniel. Yeah. Oh. I'm from Uganda. Ik kom uit Uganda. And I serve God by taking care of the homeless children. En ik dien God door voor de homeless, dus de thuisloze, de dakloze kinderen te zorgen. Yes. With God, He helps us and we get somewhere to put the children so they can have a home. The first word, the God? Yeah, God helps us. God helpt ons. To get somewhere. Om ergens te zijn. To put children as their home. Ja, om daarin kinderen. Sorry, ik weet wat hij bedoelt. Hij zegt, God heeft me geholpen om een plek te creëren voor kinderen om voor ze te zorgen. Ja. God also got me from the street. God heeft me ook van de straat gehaald. To start helping street children. Om straatkinderen te helpen. I was also on the street for some years. Ik was ook voor een aantal jaren op de straat. When I was young, I was about 6 and I was on the street. Ja, toen ik ongeveer 5, 6 was, toen kwam ik op de straat. I never saw my father. Ik heb mijn vader nooit gezien. I only knew some people that were taking care of me. Ik kende alleen wat mensen die voor mij zorgden. Ja. Who died? Who died? Die. Oh, they died. Ja, soms heb ik nog Sorry, Benjamin. Sometimes I still have trouble with the accent. Okay, yeah. It's okay. So for that I was on the street. En daarom was ik op de straat. And let me tell you some simple story about street life. Laat ik jullie een simpel verhaal vertellen over straatleven. When you're on the street, you know that you are alone. Als je op straat leeft, dan weet je dat je alleen bent. No one is there for you. Er is niemand voor jou. But you are there for yourself. Je bent er echt alleen voor jezelf. You have to find food for yourself. Je moet zelf je eten zoeken. Which is very hard. Wat heel moeilijk is. Making you to steal. Want ja, dat moet je doen door te stelen. Lie. Door te liegen. And even begging on the street. En ook door te bedelen. The good job that street children do is begging on the street. Het goede wat ze doen is het bedelen op straat. Yeah, but they cannot rely on begging. Maar ze kunnen daar ook niet op vertrouwen. Because sometimes people are not giving anything. Soms geven mensen niks. But you need food, you're on the street, you like to eat, you're hungry. Ja, je bent hongerig, dus ja, je hebt toch eten nodig. Then this situation can force you to go and steal. Ja, daardoor kun je gedwongen worden om te stelen. On the street you struggle a lot to look for where to sleep. Ja, je bent ook erg hard aan het werken om ergens te kunnen gaan slapen. Dat is ook een worsteling. Most cases when it rains, then you have nowhere to sleep. Ja, als het regent, dan heb je helemaal nergens om te slapen. Because water is everywhere. Het water is over, ik weet het. Het is echt een modderpoel. So you really struggle to look for shade. If you go to someone who's shade. Ja, je zoekt echt een plekje waar je beschut kan zijn. To hide from the rain. Zodat je kan schuilen voor de regen. They can chase you because they are afraid that you might want to steal them. Ja, politie en anderen willen jou achterna zitten omdat ze bang zijn dat je van hen gaat stelen. And of course everyone knows that street children are thieves.
Ja, en iedereen weet ook wel dat straatkinderen daar dieven zijn. But they don't do that because they like to do so. Ja, ze doen het niet omdat ze dat leuk vinden om te doen. But the situation forces them to do so. Maar ja, de situatie dwingt ze. So that's the life how I was struggling to live on the street, and God helped me. Ja. I went to a certain organization in Uganda. Ja, dus op die manier was het voor mij heel moeilijk om op straat te leven. En op een gegeven moment ging ik naar een bepaalde organisatie in Oeganda. And that's where I managed to go to school for 4 years. Next slide. En daar kon ik ook naar school gaan. Did they find you or did you go to them? Dat was... Ja? Yeah. Dus hij ging zelf naar die mensen toe. Okay. Yeah, it's a long story, so I have to briefly, because I only have 30 Ja, I minutes. know. Yeah. Het is wel een lang verhaal. So after there, many things, the organization was very, very broke. It had no money to feed us all, so it was almost the same on the street, like looking for food. Even And then wachten. you can't have it. Ja. Dus ja, dat was ook niet heel makkelijk daar, want die organisatie had eigenlijk ook niet genoeg geld om voor alle kinderen te zorgen. There was a lot of bullying and teasing in that organization. Ja. Dus er waren veel kinderen die elkaar ook pesten daar. So I left that organization and ran away and went back to street again. Ja, dus na een tijdje is hij daar weggegaan omdat hij echt verschrikkelijk werd geslagen en gepest. I started suffering the same again. En toen ging het allemaal weer opnieuw beginnen, het lijden. In that God drove me to Iganga, from Kampala to Iganga, En toen bracht God mij van Kampala, dat is echt de grote hoofdstad, naar Iganga. where I met a person called Joram. Waar hij een man die Joram heette ontmoette. Yeah, he taught me how to use Facebook. En die leerde hem hoe hij Facebook kon gebruiken. And through Facebook, I met a lady called Ellen. Ja, en door Facebook ontmoette hij een Nederlandse vrouw, Ellen. So when I got sick from the street after eating that food. Nadat hij van besmet eten gegeten had, kwam hij in het ziekenhuis te liggen. I got a disease called typhoid. Toen kreeg hij tyfus. So this lady called Ellen, she's from Netherlands. She decided to help me. En deze vrouw besloot hem te helpen, deze Ellen. She took me from the street. Ze haalde hem van de straat. And I got a room. En hij kreeg een kamer Where I can sleep. waar hij kon slapen. To be out of the rain. Ja, lekker binnen, niet meer in de regen. That's how God took me from the street. En zo haalde God mij van de straat. And now I'm sleeping inside the house. En toen sliep hij in een huis. En ik denk, you were at that time around 15, right? No, at that time I was 13 years. Still 13. Yeah. Oh. Ja. I didn't know that there was pictures. I would have gone slowly. But I Ja, didn't. this is where we are right now. Yes, I didn't know that. When I was 13 years, Toen ik 13 was, I learned how to do a lot, to lie more than on the street. toen wilde je meer leren. You learned more. I learned more Ja, je leerde meer. how to lie. Oh, how to lie, hoe die moest liegen. Yeah, more than on the street. Nog meer dan toen hij op de straat was. Yeah. I was taught that by this guy called Joram. Deze Joram leerde jou dat. And I was okay because that was the way I knew that the way to live, you have to lie. Oh ja, dus omdat deze Joram dat van hem vroeg, ik ken dit verhaal, wilde hij zijn loyaliteit naar deze persoon uiten door te doen wat hij van hem vroeg. That's still 13 years. Dus toen je 13 was. Before I reach to these pictures, so it's where I'm coming. When God put it on my heart, Toen God het op mijn hart legde, because I had a room where I was living, want ik had een kamer waar ik woonde, I really wanted to collect some more children, wilde ik graag meer kinderen So ook daar naartoe halen. so we can share the room, Zodat we samen de ruimte konden delen. to take them out of the street, at least to give them room. Ja, om ook die kinderen van de straat te halen. Dus dat verlangen had hij al met 13. Om So ze ook I een talked- plekje te geven.
So I talked about that to this lady called Ellen, that can I bring some more children so we can help them? Oh ja, dus hij vroeg toen aan Ellen van, kan ik die kinderen binnenhalen, zodat ik ook voor hen kan zorgen? Then she said, no, Maar zij zei nee. I cannot help you and someone else. Nee, ze kon niet al die kinderen helpen, alleen hem. I can only support you, Ja, no more ik people. kan alleen jou ondersteunen. Ja. So when I knew that she is not happy with it, and it was Toen ik wist dat zij er niet blij mee om was. and it was really on my heart to really help children from the street, Maar het was wel echt op mijn hart om kinderen te helpen van de straat. I just did it and bring the children from the street and we shared the house. Ja, deed ik het toch. En ik bracht ze toch naar mijn huis. But when I was living with them, I felt like I really need to share the small I have with them. Ja, want hij dacht, ja, toen ze er ook eenmaal waren, moet ik ook het weinig wat ik heb toch ook wel gewoon delen met hen. Because this lady was helping me with the food, Ja, want zij hielp hem met eten. so I started sharing the food the money she sent me for food, to share it together with the children. Dus ja, het geld dat hij kreeg voor eten, dat ging hij toch met hen delen. But then it was not enough. Maar het was natuurlijk niet genoeg. So this made me to lie to her, En daardoor loog ik tegen haar. because I really needed some money to buy food for all the group we were in the house. Ja, want hij wou toch ook voor al die kinderen eten kopen. Then I started lying, I'm sick, Oh, toen ging je dus dingen zeggen als ik ben ziek, I need this, ik heb dit nodig, it's my birthday, het is mijn verjaardag, I need a gift. ik heb een cadeau nodig. So if she sends money, En als ze dan geld stuurde, I use that money and buy food dan kocht ik dan weer eten van, that we can eat all together. samen. So this is how I started feeling responsible for the children that I took from the street. Ja, dus op die manier voelde hij zich verantwoordelijk voor die kinderen, ging hij voor ze zorgen. For that, God brought me in contact with a group from Netherlands again, En toen bracht God hem in contact met een groep Nederlanders, die kwamen daar, who came to Uganda. ja, in Oeganda. With that group, I learned how to preach the gospel. En die groep mensen leerden hem hoe hij het evangelie kon delen. I learned how to pray for the sick. En toen leerde hij voor de zieken bidden. So this group, they decided to start supporting me En die groep besloot hem te gaan steunen. with the children. En de kinderen. They tried to find sponsors so En zij children can start going to school. Ja, zij gingen ook proberen om sponsors te vinden. Dus, en om die kinderen naar school te brengen. You were still 13 at that age? No. I was 14. 14. Yeah. So children had started going to school, and many things happened. I still had lie in my heart. Oké, dus die kinderen, ook een aantal kinderen stuurde hij naar school. I had dishonesty, Maar in zijn hart was er nog steeds oneerlijkheid. but still I was thinking that I'm serving God in the right way. Maar hij dacht al wel dat hij God op de juiste manier aan het dienen was. So because of dishonest, these people, they discovered that I was Ja, dishonest, dus deze groep mensen kwamen eigenlijk ook achter dat hij niet helemaal eerlijk was. and they stopped with the supporting. En toen stopten ze met hem te helpen. Then I said, God, Toen zei hij, God, what am I going to do? wat ga ik nu doen? Do you really want me to do this? Wilt u echt dat ik dit ga doen? Then I started convincing myself that I need to stop supporting children. Oh, en toen ging hij zichzelf overtuigen dat hij moest gaan stoppen met het zorgen And I voor said, kinderen. God, I can preach the gospel. I will preach to everyone, but I'm not going to take care of the children anymore. Oh ja. Dus hij dacht van ik kan wel het evangelie gaan verkondigen, maar dan ga ik niet meer voor de kinderen zorgen. These are your children. They are not my children. Het zijn uw kinderen, niet die van mij. And there are many people that can take care of these children, not me. Er zijn al genoeg andere mensen die voor die kinderen kunnen zorgen. So there comes a day when I wanted to run away En toen kwam de dag dat ik weg wilde rennen. and just leave the children where they were sleeping and go away. Ja, en de kinderen gewoon achterlaten waar ze sliepen en zelf weggaan. So on my day when I was running away, I found another child Maar toen ik wegliep, toen vond ik eigenlijk een ander kind op de straat. on the street. He was sick and very ill. En die was heel ziek. He had a problem with
his stomach. Ja, wat een maagprobleem. So I said, no, let me help this boy for only one time and then I'm not helping anyone anymore. Toen dacht hij van, nou, dan help ik alleen dit kind nog voor één dag en dan niet meer. Then I said, God, you see, I'm not going to help kids anymore, but just this one. Ja, ik ga alleen deze nog helpen, God, en daarna niet meer. I cannot support children when you're not supporting me. Ik kan niet voor kinderen zorgen als u niet voor mij zorgt. Then I said, let me lie one more time and then I have this. Toen dacht ik, laat ik nog 1 keer liegen en dan help ik hem. So I lied a lot again and then I asked some money. I got it and then I took the boy to the hospital. Ja, dus hij kreeg op de een of andere manier nog weer geld, bracht het kind naar het ziekenhuis. So after taking him to the hospital, then I wanted to go, but then I said, no one is taking care of this boy. Why can't I do so? Ja, dus ja, het kind lag in het ziekenhuis en dacht hij, maar wie zorgt er dan voor hem als hij uit het ziekenhuis komt? I need to buy some food for him Ik moet toch ook nog wat eten kopen voor hem, some few days, voor een paar dagen. and then I go. En dan ga ik weg. Then I brought this boy from the hospital. I took him where the kids were. Toen bracht ik ook deze jongen naar de plek waar die andere kinderen waren. When I was talking to myself that this is really the last time, no more. En toen zei ik, ja, dit was echt de laatste keer. Nou is het klaar, niet meer. But when I took him there, I really needed to give him some support again for a few days. Toen ik hem daar bracht, toen moest ik hem weer helpen voor een paar dagen. That way I had to keep on lying again and have En toen moest ik doorgaan met liegen. money to feed all of them. Om al die kinderen maar van eten te blijven voorzien. Yeah. In that period, God used the guy who was that guy. En in die periode gebruikte God die man. Who sent me some money and said, God told me to send you this money. God had tegen deze persoon gezegd, je moet wat geld brengen naar Benjamin. We bought some food again. Toen kochten we weer Some few voedsel clothes. en wat kleding. But still, he was not willing to support every day or every month. Ja, deze persoon wilde ook niet de zorg voor alle kinderen elke maand op zich nemen. So I said, God, this is not enough. I have to leave. Ja, dus hij zei God, ja, dit is ook niet genoeg. Ik moet echt gaan. Find someone else. Iemand anders vinden. So I planned to leave in the night. Ik plande toen om in de nacht te vertrekken. When every children is sleeping, Wanneer alle kinderen sliepen. I went out walking. En toen ging ik gewoon erop uit, lopend. I didn't know where I was going, but I was just going. Ik ging gewoon maar ergens heen. But then, on my way to go, I found a boy. Maar toen ik buiten liep, toen vond ik een jongen. He's very young, called Johnson, I think. Heel jong kind, genaamd Johnson. I don't know if Ja, they er is can ook een foto, eventje verder, denk ik. One more. Ja, the one on the right. In de rechtsonder in de hoek. Daar vond hij boy, Johnson. He's called Johnson. Ja, die heet Johnson. When I met him, I said, let me just help this one. Toen dacht ik, laat ik dan ook alleen deze nog helpen. And this is all. En dat is het. Because he is too young. Want hij is te jong. So let me help him, just one. Laat me hem ook nog helpen. So I made a video. I don't know whether they have it. Ja, als je op de link drukt, dan zie je de video's. Goed is, maar dat is wel internet. Yeah, I picked him up. Toen heb ik hem opgepakt. And then took him where the kids were. En bracht ik hem ook naar waar de kinderen waren. But then I felt like I really need to help him some more days again. Ja, en toen kreeg ik weer hetzelfde. Toen wilde ik hem toch ook weer langer helpen. But after getting that boy, God brought me to Andre Koyman. Nadat hij deze jongen heeft geholpen, toen bracht God jou naar André Koyman. I explained a lot of things about my life. Dat is die meneer daar links in de hoek. Ik vertelde hem heel veel dingen uit mijn leven. Ook een Nederlander die in Oeganda was. Yeah. So he accepted to help me. Ja, hij accepteerde om mij te helpen. And through him I met Natasha. En via hem heb ik Natasha ontmoet.
The lady in white there. En ja, ze zit daar links, maar u heeft haar al gezien. Ze is nog even bij de kinderen, denk ik. She came to Uganda for 1 month. Ze kwam voor 1 maand naar Oeganda. And then I really felt like I really need to confess all my sins. En toen kreeg ik echt de drang om al mijn zonden te belijden. So she can know how bad I am. Zodat ze kon weten hoe slecht hij was. But still I was afraid that she's gonna leave me or hate me. Maar hij was wel heel bang dat ze hem zou verlaten of zelfs hem zou haten. If I tell her about my bad past. Als ik zou vertellen over mijn slechte verleden. Then let me tell her. No, I won't tell her. Let me tell her. Hij vond het heel moeilijk om het te vertellen. Elke keer stond hij op het punt te vertellen en dan nee, dan toch weer niet. But then God made me strong and I talked to her. Maar toen maakte God me sterk en ik heb alles aan haar verteld. And she was okay. En she didn't hate me. Ze ging hem niet haten. That gave me hope that I can still be honest and be loved by people. Ja, en daardoor kreeg hij hoop dat hij aan de ene kant gewoon eerlijk kan zijn en toch niet gehaat worden door mensen, maar geliefd. Because no one is good. Want niemand is goed. So for that, she supported us by buying beds and mattresses. Ja, en zij ging hen helpen door bedden te kopen en matrassen. And we rented another room, so we had 2 rooms. En toen konden ze er een ruimte bij huren, een kamer. And this way we could separate boys from girls. Toen hadden ze 2 kamers, ondertussen een stuk of 30 kinderen. 1 kamer voor jongens, 1 kamer voor meisjes. Are you speaking to me? I'm just giving some extra information. Yeah, so those are the children that I help in Uganda. Ja, dit zijn een aantal van de kinderen die hij dus helpt in Oeganda. I get them from the street. Ik heb ze allemaal van de straat gehaald. I try to look for their parents. Ik probeer ook altijd hun ouders te vinden of andere familie. When I find their parents, I take them back. Ja, als hij die vindt, dan brengt hij ze terug. And if I cannot find the parents, I keep the children. Ja, en alleen als hij ze niet kan vinden, dan houdt hij de kinderen. And take care of him, buy beds and things through support. Ja, en dan gaat hij ze uiteraard helpen. Yeah, and God has helped us. We constructed a house now. Ja, God die heeft hem en de kinderen zo geholpen. Ja, ze hebben een huis kunnen bouwen. Yeah, now we can help some more children. En nu kunnen we in principe meer kinderen helpen. And we still hope to build another house. En we hopen eigenlijk nog een huis bij te bouwen op dat terrein. That is going to be for the girls because in Uganda it's not allowed to mix boys and girls. Ja, in Oeganda is het eigenlijk verplicht dat je een apart huis hebt voor meisjes en een apart huis voor jongens. Yeah, so we are looking for support. Dus ja, we zoeken eigenlijk nog meer ondersteuning. So that we can be able to take care of all the children and take them to school. Zodat we echt goed kunnen zorgen voor de kinderen en dat we ze ook naar school kunnen brengen. Yeah. Maar for the dream that I have, de droom die ik heb, I really want to create facilities. Ik wil echt bepaalde faciliteiten gaan creëren. Yeah, where children from the street they can come and learn how to do craft work with their hands. Dus dat hij ook kinderen van de straat daar naartoe kan laten komen, waar ze bepaalde vaardigheden kunnen leren. And stop stealing. Ja, dus zoals mandjes maken en dergelijke, of misschien naaien. En dan zodat ze kunnen stoppen met stelen. Like you already teach those who we have how to make those bracelets and the baskets we have there. Ja, dus de kinderen die er nu zijn, die hebben nou bijvoorbeeld ook geleerd hoe je van die mandjes kunt maken en van die armbandjes. En die kun je in Oeganda ook verkopen echt. Yeah, so whoever feels it, you can support us through buying a basket or any way you like. Ja, en ook u kunt die natuurlijk bracelet aanschaffen. Ook zo'n armbandje die we ook nu met de kinderen hebben gemaakt. The money will go to the ministry. En dat gaat ook allemaal naar zijn bediening. Yeah. Can I add something? Ja? Wat hij helemaal vergeten te vertellen is gewoon dat hij natuurlijk echt al zijn zonde heeft beleden en heeft zich echt bekeerd en zich laten dopen. En dat hij nu echt met God leeft. En dat hoor je nu niet zo in zijn verhaal. Ja, want hij
what you also do is do church with the children and raise them in a Christian way. You don't talk about it right now, but it's really important. You even help them. Take them out on the streets and evangelize also among the homeless children. I think that's also good to tell, yeah? Yeah, it's I've told her about now. yeah, it's really maybe a 4 hours story, but I'm breaking it, so there is a lot to know. When I'm in Uganda, I teach children how to preach the gospel. Ja, dus als ik in Oeganda ben, dan leer ik de kinderen ook echt hoe je het evangelie kunt delen, want ze zijn ook allemaal gedoopt, hè? We worship every day in the morning and the evening. We worship, ja, ze aanbidden elke dag God, in de ochtend, in de avond. Have a Bible study. Ze hebben bijbelstudie. And then we go out on the street. En dan gaan we naar de straat op. And I try to teach them how to pray for the sick. En ik probeer ze ook te leren, ze voor de zieken kunnen bidden. And how to preach the gospel. Ja, en hoe het evangelie te verkondigen. Ja. Dus, ja, ik ben er natuurlijk ook geweest van de zomer. Ik heb er al een keer eerder mogen vertellen, maar ja, ik kan je zeggen van hij is zo'n eerlijk iemand dat ik bijna niet kan voorstellen dat hij dit in het verleden deed. Maar het is, als je weet, als je van de straat komt en je moet leren overleven, dan is het eigenlijk iets wat gewoon zo gebeurt. En dat hij, Benjamin, that God took this care of you so that you are now a really honest man. Yeah. This is also why I decided to support you. Yeah. Yeah. Thank you. Ja. Nou, hartelijk dank voor jullie aandacht. En een zorg voor weduwen en wezen is in Gods hart. En mochten jullie zeggen van, ik zou het ook graag een bijdrage willen doen door elke maand €10, want dat is eigenlijk wat we zouden willen. Dan kunnen deze kinderen echt op een gegeven moment ook 3 keer per dag voedsel krijgen, want dat is nog niet het geval. En God dat wou ik nog bless even toegeven. Ja, God bless you. God zegen u.